Mijke de Boer en vader Ger, hartelijk welkom. Dankjewel. Ja. Ger, hoe gaat het met je? Het gaat heel goed. Op dit moment, ik ben op... ik doe veel dingen. Ik kom net terug van... hoe heette dat ook nog weer? Italië. Wat? Italië. Ja. En wat heb je daar gedaan? Met mijn hondje en andere mensen zijn we daar naartoe gegaan. Weet je nog hoe het was, Ger, toen je te horen kreeg, toen je de diagnose te horen kreeg, dementie? Hoe was dat voor jou? Niet prettig, maar het zit ook een beetje in de familie bij ons. Maar het gaat nu goed, je voelt je? Het gaat nu goed. Mijke, Ja. jij bent eigenlijk degene die voor een deel de zorg voor je vader op zich heeft genomen. Ja. Waar loop je tegenaan als mantelzorger? Ja, vooral onwetendheid, denk ik. Want toen Gert ziek werd, was ik nog maar 18. Dan ben je nog helemaal niet bezig met dingen als Alzheimer of belasting of verpleeghuizen uitzoeken. En dat moet je dan allemaal maar zelf zien achter te komen wat voor keuzes je moet maken. En hoe gaat dat nu? Want hoe lang is dat geleden? Ik ben nu 24, dus we zijn nu 6 jaar verder. En het gaat steeds iets beter. Ik weet ook meer bij wie ik hulp kan krijgen. Mensen uit mijn omgeving willen ook altijd mij adviseren. Dus het is gegroeid. Hoe vaak ga je bij Ger op bezoek? Minimaal 1 keer per week. Minimaal 1 keer per Ja. week. En dat is waar? In Leidse Rijn woont Ger, vlakbij Utrecht. Oké. Bevalt het je daar, Ger, waar je nu woont? Nou, op dit moment wat minder, want alles wordt bij ons veranderd in waar ik woon. Dus dat is niet zo prettig. Het wordt helemaal teruggebracht. Wat verandert er dan? Er gaan dingen die helemaal veranderd worden in waar ik nu woon. En er komen ook andere mensen. En dat is, dus daar ben je helemaal niet op... had ik niet gedacht dat het zou zijn. Maar ja. Dus die veranderingen zijn lastig voor jou? Heel lastig, ja. Laten we even kijken, want Ger speelt de hoofdrol in een film over zichzelf. Ger, mijn hoofd in eigen hand. Hoe moeilijk het is om te gaan met ook al die veranderingen in je leven en in je gesteldheid. Als een telefoontje komt, dan moet je beslissen. De kast kan erin. Oké. Het is de plattegrond en dat is klein. Eigenlijk ging het veel makkelijker dan ik gedacht had. Ik dacht, ik zit de hele terugreis, zit ik te huilen in de auto, dacht ik. Lijkt wel zo'n bijbels tafereeltje. Is het ook? Oude of Nieuwe Testament? Ja, mijn testament. A, wat gebeurt er als het achteruit gaat? En dan horen wie gaat jouw zaken regelen? En B, wat gebeurt er als je dadelijk het tijdelijke voor het eeuwige gaat verwisselen? Want we gaan allemaal een keer dood. Het heeft te maken met wat er van de regering eigenlijk uitgebeurt. Ik heb al het idee van dat je, als je maar 1 stap hier buiten zet, dat je er al uit gegooid wordt. Stop, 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 stop. En dan hier naar rechts. Een film over hoe het met jou zo gaat na die diagnose. Mijke, je had het net over onwetendheid. Wat vind jij dat het allerbelangrijkste is dat aangepakt moet worden? Als je kijkt ook naar de situatie met je vader. Ik denk toch wel meer de communicatie tussen de verzorgende en de mantelzorgers. Want ik weet niet hoe het met Ger gaat als hij daar woont. Bij mij is hij heel anders. Is hij altijd vrolijk en ook helderder. En daar is hij gewoon ongelukkig en gaat het ook minder goed lichamelijk en geestelijk. Als je dat weet, hoe lastig is het dan voor jou dat je vader maar 1 keer per week ziet? Ja, dat is heel moeilijk. Ik denk ook wel eens van had ik hem niet moeten laten thuis wonen, met hem samen gaan wonen.
Maar aan de andere kant kan ik dan ook niet mijn eigen leven blijven leiden. Dus ja, dat is een afweging. En ja, nu, in de laatste tijd, nu het zo slecht gaat, neig ik weer meer naar... oh, ik heb het verkeerd gedaan. Ger, hoe fijn is het voor jou als Mijke bij jou in de buurt is? Oh, dat is heel fijn. Ja? Ja. Ja. En ik doe ook best veel. Net naar Italië geweest. Dus dat was ook heel leuk. Was het lekker weer in Italië? Oh, viel nog een beetje tegen. Oh, dat viel een beetje tegen. Ja. Maar wel heel erg. Ik heb een aantal mensen meegekregen. Die zijn ook gekomen. En mijn hond. Die was er. Ja. Mijke, denk je erover om, want Ger zegt hij is niet blij op de plek waar hij nu zit. Nee. Denk je erover om misschien andere woonruimte te gaan zoeken voor je vader? Ja, daar zijn we wel mee bezig geweest. Het lastige is dan weer dat je sommige instellingen CIZ-indicatie nodig hebt en andere instellingen heb je PGB. Ja, dat zijn ook weer dingen waar ik niet zo heel veel verstand van heb. En waar je toch rekening mee moet houden bij zo'n keuze. En verder is het ook lastig omdat er in de stad Utrecht, waar ik zelf woon, niet heel veel is. Er zijn toch meer grote verpleeghuizen zoals het huis waar hij nu zit. En ja, dat zal dan niet zo'n grote verandering zijn. En dan is de vraag van, als ik hem verder wegzet, is het dan waard? Want dan kan ik minder vaak langs gaan. Ja. Ger, wat zou jij het liefste willen, nu? Wat ik nu zou willen, ja, dat er iemand komt. Ze zijn wel eens bezig met mensen die iets doen voor mensen. Dat is wel leuk. Die zien dan van, oh ja, er zijn een paar mensen die dat doen voor mij. De activiteiten die hem worden aangeboden, is dat goed toegespitst op de situatie waarin je vader verkeert? Ja, ik doe veel sporten. Veel sporten? Ja. Ja, 2 keer in de week een half uur fysiotherapie. Ger, je was vroeger zelf ook werkzaam in de zorg, hè? Ja. Wat deed je precies? Alles wat te doen was in Mijke, welke was dat? Alles. Ik deed van alles eigenlijk. Ja, maar je werk? Bij mijn werk. Eerst in Groningen, toen ga zo maar door. Jongens, ik wil jullie heel hartelijk danken voor jullie komst hier naartoe. We gaan zo meteen, Ger, nog iets zien uit de film over jou. Ik wens jullie heel veel succes, vooral samen in de toekomst. Nogmaals, dank je wel dat jullie hier waren.